hij, Rowan. Hou je vast, hè? Hou je vast. Hou je goed vast. Koud, hè? Ja, maar er komen geen haaien hier. We hebben de verkeerde glijbaan. Ben je er nog? Goed vasthouden, hè? Oh. Oh. Wij zijn nat. Ja, we zijn nat. Ik wil het zwemmen. Kom, we gaan weer verder. Daar gaan we. Wow, hey. Daar boven, ja. Daar, daar. Daar, foei. Wow, daar beneden foto. Daar, allemaal visjes. Wow. Oh, daar, voor je. Daar gaan we, jongen. Wow. Hou je goed vast, hè? Ja. Oh, goed zo, jongen. Oeh, donker. Wow. Dit is cool. Wow. Wow. Dit is toch cool, Mikai? Hey. Wow. Dat is niet van boven.